weer andere sporten. Ja. Ja, moeten ze zien vertrekken. Oei, pas op, pas op, pas op. Oei, jongens, even. Henry die gaat hier weg. Knap Henry. Henry krijgt een applaus. Hier de derde plaats voor Jamie de Leijzer. Sterren van de vijver voor Madelief Versluis. We hebben twee meisjes over de finish en een applaus voor het derde meisje hier hoor. Ja. China Luiten en hier in Parijs de nu onze Nederlandse Beth de Pie. Met Victoria Kennerman hier over richting de finish. Moet ze zien komen allemaal. En je staat op de camera bij mama. Ja, kijk eens. Blonde manen. 29. Dieke van de Vijver. Kijk dit terras, juist. Demi Lutijk, oké Demi. En Mara Dupie. Ja. Kijk eens. Helemaal op zijn plaats, papa Freek. Mansje, een broekje op. Ja. En Piep, daar gaat hij. Hans van de Vijver, die sluit je deze jongens en meisjes gaan aftellen. En we beginnen niet met 10, we beginnen bij 5. We gaan even met z'n allen meedoen, hè. En we gaan met het betrokken zijn, hè. Passen en goed beneden. Pas op bij dat bochtje linksaf. Heel blijven. Het is 1500 meter. Dat was een bijzonder pik. 750 meter, tweede ronde. En ze zijn nog mooi met z'n 5 bijna na. En hier de man met 68, Leon de Mandelare, de man met 70, onze Nico Roté, vergezeld van, ja hoor, de man met 62, Mats Jelips. Kom op, Noortje Besluis, ja, dat heb ik nog gezicht gezien, dat is er een van de vrouwen. Hier voor Spanje, dat is hier de winnaar. Voor Jens Dekkers, voor de Nico Roté en Tijntje Bond, en hier de eerste meisje naast rijdt, Nova de Rijs. En hier de tweede. Oppassen, hallo, hier gaan we ook. Van dit duo. Ja, kijk, over exact 5 minuten op de... En van start zijn de mannen met startnummertjes 2000. Die gaan voor 2 rondes. Net niet meer opgepeuzeld. Erik Kapot wordt 6, als ik me niet vergis. Tom de Bie. Kijk eens aan zijn kindjes. Ja, Tom, niet te hard. Papa niet te snel. Dag tot duidelijkheid. Brian Rollier uit winnaar van de 9 kilometer. Ik denk dat het heel warm was onderweg. Het was lekker warm, ja. Niet koud goed. Maar het was te doen, dat hebben we gezien. Ja. Door Bart Herbout. Goed mannen, ook zij staan in de uitslag samen. Begin alvast weer de zand. Frit Verhagen. Volgende finish, David, applaus. Om hier te kijken. Van Timmers in 45. Lucas en Ware Heerland die de dames voorgaan. Luc van Aas. Café Hof zegt vandaag. Met zijn haarbandje in zijn hand. De man met Tom Griet onderweg. John Goudet, volgens mij ben jij de oudste deelnemer op dit parcours, klopt dat? Dit parcours wel, ja. Ja, hè? En mag ik vragen naar je leeftijd? In september 71. 71. Hij in oktober 70. Ja, dat heb ik gehoord, ja. Ja. Nou, ik vind het heel knap. Gewoon blijven lopen. Ja, hè, Ik maar ga ja. niet meer zo hard. Maar gewoon iemand zei, die jongen die net bij me liep, die ik begeleid, die kon niet meer, dus ik zeg meelopen. Oh ja.
Ja. Het was wel een beetje warm. Ja, het was warm, een beetje druk, maar ik had er geen last van eigenlijk. Nee. Vooraf plegen en als je